Okay, dames en heren, this is the energy vibration rating for the rum season. The energy of the rum season have mee te maken met maart 21 tot en met april 19. Now, the rum season, as you recognize, you krijgt een maandelijke lezen en je krijgt een season lezen. Een season lezen has mee te maken met de zodiac season. Oké, iedere maand heb je 2 season in een maand. We hebben net behind op de Pisces season en nu begint de ram season. En dat wordt beëindigd in april en in april begint de steer season. Oké. Dus ik hoop dat dat is duidelijk waarom we deden 2 lezen per maand, omdat een maand is consist of 2 verschillende seasons. Oké. De maand van maart dat we zitten nou in is de beginning is van vis, dat is water, emotie. En de laatste 2 weken is vuur. Oké. En nu begint je de season van de ram. Nou, met die energy en de season van de ram, dames en heren, aarde mensen. Het gaat even helpen de Steenbok. Van wekens dat ram en Steenbok is aardig cardinal signs. Oké. Die vibrate op 3, 4 en 5. 2, 3, 4. 2, 3, 4. So de frequency en energy van deze season is 2, 3, 4. Dus voor de Steenbok mensen, ik zal best wel een zeer positieve season. Maar voor de rest van de mensen, het zal een beetje soepel gaan. Vanwege dat stier en maag vibrate in een hoge season. Oké. Alright, ik ga deze uitleggen daarna. Maar we gaan eerst even bekijken hier. We gaan eerst even bekijken. Dus, als we gaan even bekijken wat we zien in de season is verdriet. En de verdriet heeft mee te maken met maakmensen. Maakmensen, je zit jezelf te beschermen van een vriend. Dus vriend is een waterman. Dus jullie maakmensen recognize dat de waterman is niet goed bezig. Je hebt verdriet wat is gebeurd tussen u en een waterman. Je hebt verdriet omdat nou je recognize dat een waterman was niet eerlijk. Oké. Een waterman, je komt achter en zien echt een verlies vergifts van een waterman persoon. Als we kijken, de stier recognized dat hij of zij was connected met een partner dat was alleen daarvoor geld. Alleen daarvoor geld. Deze stier nou recognize en deze stier wil gewoon teruggaan naar hun partner en ga even samenwerken, uitwerken een situatie. Ik zie heel veel verdriet vanwege dat de partner wil hier niet meer aan. A stier is nou verdriet over een situatie. A stier nou recognize dat iemand hij of zij uit of haar relatie had gehaald en nou zijn ex wil hebben zoveel verdriet dat hij of zij wil niet hier aanwerken aan een partner. Oké. Dus is een zeer oneerlijke situatie dat is gebeurd. En het is een situatie waar jullie moeten echt op letten met wie jullie gaat om. Een tweeling gaat jullie aarde mensen helpen. Een tweeling gaat jullie aarde mensen helpen door some sort of a offer. Het kan een work offer of een zakelijke offer even gaan doorgeven. Some sort of a conflict is here. Verdriet, zwaar verdriet. There is echt conflicts en daar is zwaar verdriet in een conflict, in een situatie. Mensen nou recognize dat er is een groot behoorling heeft mee te maken met een ram. Iets over een ram en hun partner, een ram en een kreef. Wat een ram en een kreef heeft gedaan. Een tweeling gaat zorgen dat een ram en een kreef gaat echt iets teruggeven. Oké, een ram en een kreef heeft iets gedaan dat was niet door de boek.
En de waarheid is nou uit. Heel veel van jullie komen achter iets over een ram. En is zoiets als je beschermt jezelf van deze ram. In de huis van je geld, je partner, iemand dat hij de partner wil je echt uitkruipen. En dit is een situatie waar je staat stevig in je schoen en je zegt nee. Heel veel van jullie is nou achtergekomen hoeveel mensen kunnen profiteren van je zaak, je huis, je rijkdom. Weet je, mensen zitten profiteren van je ideeën, je huis en probeer te profiteren van heel veel geld vanaf de rug door wat je hebt gecreëerd voor jezelf. Heel veel van jullie zit jezelf te beschermd van een vriend of een kennis, omdat je vindt dat deze vriend of een kennis is niet, is tweegezichtig. En je wil hier niks mee te maken met deze persoon. Een corporation institution gaat jullie tweeling maakmensen even helpen. Vanwege dat iemand gaat nou recognize dat jullie maakmensen was gewoon verbruiken door iemand. Oké, heel veel geld komt terug. Voor jullie Steenbok mensen vanwege dat jullie Steenbok mensen recognize dat jullie Steenbok mensen was gewoon profiel en mensen proberen je uit te halen uit of heel veel geld zit uit te halen. Oké, heel veel geld. Oké, wat hebben de mensen hebben gedaan? De mensen proberen heel veel geld van jou uit te halen. En is zoiets als je was gewoon geprofile. Oké, is zoiets als mensen denken, oh deze persoon is dom, dus we kunnen best wel geld van ze verdiend of zo. En jij bent zoiets als oprotten, nou. Wat denken jullie? Denken jullie dat iedereen is zo dom, weet je? Dus de cycle is hier. Een cycle komt tot een eind. Je geluk is in de 8 huizen. En de geluk in de 8 huis is omdat de energie van de magie. En er is een tweelingman dat zit te bekijken situatie. Een tweelingman of vrouw zit te bekijken situatie en gaat jullie mensen helpen. Oké, dus ik zie dat je krijgt bescherming van een vriend of een kennis dat zit je te oplicht of te outworken out of a position of a situatie. Oké. Ik zie dat een waterman probeert een tweeling some sort of offer te offer, maar dat komt tot een eind omdat een corporation institution recognize dat een tweeling, het gelichten en bedrikker, een waterman person creëert some sort of a chaos en liggen en bedrikker. En vanaf daar wil ze even goed bij een maag even doen, maar een corporation is zoiets als nee, voor wat reden? Wat reden? Wat heeft de Steenbok gedaan? En a corporation gaat even nee zeggen, oké. Mensen nou recognize, en ik zie dat jullie stier recognize dat een waterman hebben je leven in problemen gebracht. Omdat je man komt achter de affaire tussen u en de waterman person. En een waterman person nou recognize en je partner gaat echt de waterman person kapot gaan maken. This is gewoon verschrikkelijk vanwege dat als jij heeft geen respect maar met de waterman person te gaan. This was the werknemer van jou. En dat is het, dames en heren. Ik bedoel, serieus. Ik vind het zo distasteful. En ik heb meerdere keer tegen mensen gezegd, nee, ik hoef geen relatie. Ik vind het gewoon niet verstandig. Ik ben altijd iemand. En dan, je ziet, als je zegt dat, de mensen proberen je om uit te halen, weet je. En jij in een slechte licht om te zeggen, maar het is je eigen recht. Kijk, als je was niet in een relatie met een persoon, voordat je gaat voor de persoon gaan werken of jullie gaan samenwerken, weet je, dan is oké. Maar als je gaat voor iemand werken, dus je moet er 2 keer gaan werken. Oh, dus je moet overdag op kantoor en dan 's nachts in bed. Ja, nee. Weet je, that person heeft geen respect voor another person. That person is just iemand dat wil mishandel maken van iedereen.
Weet je? Dus ja, je man gaat deze persoon helemaal uithalen. Je man dacht, of deze persoon dacht dat de mensen weet niet wat jullie hebben gedaan. Maar door de relatie, jullie hadden verkering met de waterman. De waterman werkt voor jullie als een monteur. En zo is nou mensen gaan weten waarom. Als jij vindt dat je relatie was lifeless, heel veel Nederlandse wonen in een relatie dat is levenloos. Maar ja, je kan niet gaan met de monteur van je eigen bedrijf. De monteur. De monteur. Not even een engineer, een monteur van je man bedrijf. Dat is je eigen schuld. Je eigen schuld. Je moet weten waar je ligt en hoe je ligt op een bepaalde plaats in het leven. Je man is de manager of het bedrijf en je gaat even in een relatie met de monteur. En dat je man kun je gepakt daar. Nee, ik bedoel dat is gewoon echt vreselijk voor jij en je collega's. Dat je collega's weten echt dat je zit met alle de monteurs om te neuken. Ja, sorry, maar ja, het is wat het is. Maar het is je eigen schuld. Ik zie dat je wil even samen kan werken met je man om deze situatie. Maar seriously, je man zit om na te denken. Ja, het is precies mensen bij mij. Het is gewoon precies mensen. En weet je, dit is ook een situatie waar deze monteur en jij hadden een affair. Want hij werkt daar ook vroeger. En mensen gaan even terug gaan kijken. Waarom is deze monteur gevlucht vandaar? Omdat dat was hetzelfde ding, weet je. Je kan niet even aan mensen gaan even vragen zo. Kan je dingen zien omdat je buik is zo groot? Ja, en jij moet je fucking dik in je broek houden en niet aan anders man vrouwen. Ik weet het niet, dames en heren. Dus deze man gaat echt deze persoon echt pakken. En ja, ik bedoel, als mensen weten de fout en de dingen wat deze man kost chaos voor andere mensen leven. Oké, en dit is wat ik heb gezegd. Want als je ziet, voor de rest van de huizen en de rest van de situatie, je zit jezelf te beschermen van een waterman. Een waterman seems to be de kern van een probleem voor jullie oude mensen. Jullie stier had, jij was getrouwd, je ging in een affaire met deze waterman. Omdat ze alle aarde mensen zitten zichzelf te beschermen van een waterman person. This can an older person, maar is young in spirit, weet je. Is echt een kind. Is echt een kind. En iedereen zit zichzelf te beschermen. Stier zit zichzelf te beschermen omdat hij ging achter de stier geld. Hij heeft de stier financieel gedraind. Omdat iedere keer moet ze naar de hotel de stier moeten gaan betalen. En dan hier, en de maag heeft hij gelegen en bedriegen gebruikt de maag voor seks, oké. En omdat hij weet dat die markt was in de seksindustrie, gebruikt de maag voor seks. En de markt voelt ze echt verschrikkelijk. En dan hier zag hij de Steenbok met die geld. En wil de Steenbok geld, weet je, omdat hij weet dat Steenbok binnenkort geld aanvangen. Dus nou wil hij terug bij met de Steenbok. En de Steenbok is zoiets als nee. Nee. Weet je, jij en je manipulating little spelletjes wat je creëert. Nee. Iedereen ziet deze persoon nou als deze persoon als sport echt niet. Mensen nou komt de kern en de waarheid over deze persoon. Jaren deze persoon hebben gewoon een maskerdrager. En iedereen nou begint deze persoon te zien echt voor wie hij of zij is. Dus ja, die man dat hij ging met die vrouw, van die stiervrouw, man, gaat hem helemaal kapot maken. De stiervrouw man wil en dan, weet je, dames en heren, deze man heeft geen gedachten. Nadat hij is naar bed gegaan met zijn boss vrouw, dan gaat hij echt een relatie en even gaan bellen de man om werk te zoeken voor. Ja, ik bedoel, die man heeft geen niks voor zichzelf. Jezus Christus is een mental case.
Dus ja, stier nou recognize Jezus Christus. Dit is, want die stierman heeft hem gepakt. De stierman recognize dat hij zit met zijn vrouw om een verkering te hebben met zijn vrouw. En die man denkt, Jezus Christus, dat ik heb je teruggebracht wanneer jij bel mij. Ik heb je teruggebracht en nu zit je met een affair met mijn vrouw om te hebben. Weet je, dat is just zo vreselijk. En dan de man gaat recognize wat hij heeft gedaan, ook tegen zijn collega. En is dat de collega heeft niks gezegd. Maar nu mensen beginnen om te recognize, hé, maar hij was getrouwd ook, dus wat is het met dat vrouw? En wat is het? Dus weet je, deze persoon, iedereen zit deze persoon gewoon letterlijk en figuurlijk gewoon te bekijken en denkt, Jezus Christus, je bent gewoon een fucking asshole. Weet je, mensen, die mensen, en dat is het, dames en heren, je moet er echt pas op die mental case wat je hebt. Want, weet je, en dit is het stier vrouw, dat jouw man heb je gepakt met deze monteur. Mevrouw, is het niet dat je had iemand anders dat je kon echt naar bed wil gaan? Je hebt genoeg geld om een echte gigolo te kopen? Fucking hell, vrouw. Jezus, mevrouw, je moet respect hebben voor jezelf. Waarom een van de monteur? Dit is Nederlands dat je kan opbellen, gigolo. Oh, fucking hell. En dit is gewoon van de straat af. Tja, geen respect voor jezelf, mevrouw. Dus is je eigen schuld. Jezus, dames en heren, je moet niet plassen waar je eet. Of waar je maakt je geld. Ja, het is niet verstandig. Hele gezegd nou. Dus mensen gaan nou recognize, ja, deze man gaat gewoon met vrouwen. Want ja, mevrouw Stier, hij wil gewoon dat je gaat scheiden. Want ja, dan weet hij dat je hebt geld. En als je geld op is, dan moet hij naar een andere persoon. Dus hier is nou veel mensen nou beginnen om te zien over a bottom-on person. This is the 12 house. This is the 12 house wat jullie moeten kijken. Je krijgt soms soort van offer, weet je, want deze offer wat je krijgt, de rechter gaat nou recognize waarom in de eerste beginnen sommige van jullie aarde mensen aan deze offer gekregen. Is dat deze man wil je huis hebben. Deze man had wel ogen op je huis. En de rechter gaat zeggen, nee. Dat was de reden waarom hij had de offer aan jou gegeven om contact met je te hebben. Zodat hij heeft access naar je huis en je huisdata en informatie. Mensen dan recognize dat deze man liefde is gewoon gebaseerd op hoeveel geld heb je. Fucking hell. Is dat gigolo? A gigolo. Oh ja, gigolo, dames en heren, is een man dat verkoopt zichzelf. Oké, dus je hebt prostitutes, je hebt meisjes in die glas en dat soort van ding. En de man opposite stel is gewoon een gigolo. Dat is iemand, een man dat verkoopt zijn lichaam, weet je. Dus, ja, een vrouw moet betalen als ik naar bed met haar ga. En deze man gewoon veel, als hij is fucking geweldig. En ik weet het niet, deze man moet echt even zitten en bekijken en recognize. Motherfucker, je bent niet geweldig. Oké, deze man gewoon denkt dat hij is super. Weet je, iedereen zijn lichaam. En hij denkt, what the fuck. jullie zijn, sommige van jullie zitten om echt te kijken, what the fuck heb ik hier gezien, weet je. Sommige van jullie denken, en ik zie de stierperson denk, ja, maar dat was niks. Dat was geen conversation, dat was niks, dat was, weet je, die man had gewoon niks. Wat was het aan de hand met Maar ja, je man gaat echt, deze man echt gaan pakken. Je man. En heel veel mensen en de leugens van deze waterman komt nou boven water, dames en heren. Omdat heel veel mensen gaan recognize. Oké, want het is één keer dat
Iemand moet even gaan vragen, waar is deze monteur? Die zit te waken om te zoeken. Toen komt ze pas achter en hij dacht dat de medewerker was niet van op de hoogte dat hij zit die man van de vrouw om te zien. Weet je, want ten eerste gaat hij tegen de man vragen, ja, waarom, ja, je bent zo dik geworden, je buik is zo groot, dus ja, hij denkt, tjaka, misschien hebt hij geen seks thuis, dus ja, laat ik even bij de vrouw. Maar wat voor fucking mental case ben jij? Waarom denk je dat je moet aan iedereen vrouw, aan iedereen partner? What the fuck is aan de hand met jou? Misschien iemand moet je vertellen dat je hebt gewoon een kut little Harry Potter lichaam. Weet je, hoe heet die dingen in Harry Potter? Mensen zetten hier achter, hoe heet die Lilleputten lichaam? Je gaat doen zoals als je bent fucking geweldig. En je hebt een lichaam of echt gigolo. Luister nou, echt gigolo. Echt gigolo. Een lichaam dat je zit en je denkt, damn. Oké, toen ik jong was, ik kreeg een paar strippen voor mijn verjaardag met alle mijn vriendinnetjes. Oké. Dan geef je $1. Oké. Ben je 18, 19, je krijgt strippers van je vriendinnetjes. Die hele avond heb je met die strippers daar. Oké? Maar daar ben je niet. Je hebt de lichaam daar niet voor. Dus ik weet het niet. Ga even zitten en iets doen. Godverdomme, je zit iedereen leven om in te peddelen en te fuck up iedereen leven. Zoiets als je bent Dexter St. Jack. Hallo, heb je ever gezien Dexter St. Jack? Ga naar de Caribbean en daar is de Dexter St. Jack. Oké, je bent geen Dexter St. Jack. Godverdamme, hoeveel mensenleven ga je nou opfokken? Omdat jouw leven is opgefokt. Iedereen dat heeft een beetje vrijheid in zijn leven. Je zit gewoon iedereen op te fokken. Meen je dat nou? Jezus. Dus ik zie dat jullie harde mensen is zoiets als motherfucker, hou uit de buurt van mij. Ja. Oké, nee, je bent te veel voor mij. Oké, je hebt altijd een fucking opmerking. Weet je, altijd het is dit, het is dat. Blijf in je fucking huis zetten. Doe je dingen. Ga niet naar andere mensen huis even gaan vertellen over dit is dit en dan ken ik niet zo. Niemand vraagt je om fucking langs te komen. Klaar. Ik weet het niet hoor, dames en heren. Ik ben zo iemand, ik kan het, nee. Ik ga het gewoon zeggen. Weet je, want ja, ik weet het niet. Deze man, deze persoon, whoever deze persoon is, heeft echte problemen. Oké, deze persoon just vindt dat hij of zij is friggin' geweldig. En ik bedoel, als sommige mensen kijken deze persoon aan, deze persoon moet weten dat hij moet op de hoek van de corner gaan even zitten. Want hij is niet dat fucking geweldig. Het is gewoon een irriteer situatie nou aan de hand. Dus ja, ik zie het. Ik zie dat, ja, wat hier gebeurt is dat, ja, daar zijn heel veel situaties dat komt op waar mensen gaan nou recognizen. Oh, nou weet ik waarom deze persoon was bij mij gekomen. Deze persoon was gewoon op zoek. En dat is het, dames en heren. Als een man ga je voor geld vragen. Als een man gaat je even, weet je, profiteren van jou. Dat is geen fucking man, oké? Want die man zal zijn lichaam verkopen om aan geld te komen, oké? Een man is niet een man dat gaat je even vragen voor geld. Weet je, als een man vraagt je voor geld, deze man heeft echt, deze man is geen man. Oké? Dus, ik weet het niet, vrouwen, je moet leren, leer je kinderen meteen. Leer je kinderen wat is een echte man en wat is geen echte man. Dus ik zie veel verdriet. Verdriet met de situatie waar sommige mensen recognize. Nee, deze persoon gewoon speelt hij of zijzelf uit, weet je. Deze persoon just creëert heel veel chaos voor anderen. En niet om te denken, wat is de consequenties, wat is, ja, wat gebeurt als daar is
wat gebeurt als daar is echt ja, iemand iets doen, snap je? Dus mensen nou snappen dat ja, bepaalde mensen en bepaalde situaties, ja, het is gewoon niet normaal, weet je? Het is echt niet normaal. Dus heel veel van jullie gaat even beschermt jezelf van deze persoon. Je recognize dat deze persoon, het is too veel. Deze persoon does creëert zoveel chaos. En het is echt too veel. Je zit om jezelf gewoon te beschermen van deze persoon. Voor jou, je wil niet weten wat deze persoon doet. Voor jou, het is niet dat interessant. Voor jou, het is gewoon, nee, ik wil gewoon niet dat deze persoon een invloed op mijn leven hebben, weet je. Als je werkt met deze persoon, het is werk en privé gewoon alleen, weet je. 'S'avonds, je hebt je dingen om te doen. Een weekend, je hebt je dingen om te doen. Zo heel veel van jullie, especially Maag. Ik zie dat jullie Maag, het hit je de ergste wat deze persoon heeft gedaan. Oké, jullie Maag, het hit je gewoon keihard. Dus ik zie jullie stiermensen. Ga even terug naar je ex-partner en probeer het te verwerken. En er is heel veel verdriet. Omdat het heeft iets mee te maken met werk. En er is verdriet. Want het is zoiets als iedereen op de werkvloer nou weet dat jullie stier en deze man had een verkering. Ja, iedereen op de werkvloer nou weet daarvan. Oké? En weet je, iedereen, kijk, deze man, zoiets als Jezus Christus. Oké? Dus iedereen heeft nou some sort of recognize, omdat deze man is niet de eerste keer dat jij en deze man is in some sort of affair. Misschien het was gewoon flirt, maar nou mensen gaan nou recognize dat deze man en ja, iedereen zit je man om, zoiets als iedereen is, wil je man beschermd, omdat iedereen ziet dat deze persoon is gewoon een asshole. Omdat de man heeft hem some sort of offer gegeven. En laat hem even terugkomen in het bedrijf en hij heeft zijn vrouw genoken. Dus ja. Maar mensen was niet van op de hoogte wat precies. Maar de coworker was zoiets als, ik weet het niet. Maar iedere keer ga je vloek van het. Je hebt iets echt gedaan, hè. Want als hij iets doet, hij vloekt van de dingen en zegt, ja, en alles is een probleem met de dingen of whatever. Mensen recognize, nee. Nee, en dan de man gaat even aan mensen vertellen wat je hebt gedaan. Ja. Yeah. Dus dingen gaat snel. Dingen met rechtszaak, dat gaat heel snel. Ik zie soms problemen met de rechtszaak, met Stier Maagd of Steenbok. Ik zie een eind komt er daar. Nou, dus als er was een rechtszaak surrounding Steenbok mensen, dat komt tot een eind nou. Ik zie heel veel van Steenbok mensen kinda behind some sort of a karma tussen u en mensen. For some of you, u en de weeskal, u en de waterman, je beëindigt some sort of a karma, okay? Whoever deze waterman is, deze person, especially for Steenbok, jij bent zoiets als, hey, don't fuck with me. You know, jij bent niet normaal. Jij bent echt niet normaal. En je ziet het niet van jezelf. Dat je maakt alles kapot in je leven. Je fuckt op alles. Oké? Je gaat even met je sneaky little links en sneaky dingen. En je fuckt op alles. Alles. Dus ja, deze... Ja, dus ik zie dat... deze persoon nou wil offer liefde aan een tweeling. Maar niemand wil geen liefde van deze persoon. Want iedereen recognize deze persoon is een misbruiker. Als je recognize is dat deze man gaat rond
En laten vals liefde eind, omdat hij krijgt geen geld wat hij wil. Wat geld van een huis doet en zegt dat de huis was voor hem or whatever. Mensen recognize het is niet waar. Verdriet, omdat hij krijgt te horen dat hij krijgt geen geld van een huis, omdat hij probeert om de persoon ook dezelfde dingen om te doen. Dus ja, de waarheid is nou uit en heel veel mensen nou, ja, deze persoon, weet je, heeft creëert gewoon een chaos voor andere mensen. En especially mensen recognize, nee, maar de persoon zit de persoon te helpen. En die man heeft gedraaid aan de persoon, omdat hij was gewoon daaruit. De offer was dat hij offer mensen liefde, zodra hij kan in connectie komen met de mensen, oké. En as you see, the energy is a player. Is a player. Hij offer liefde, oké. Ik klik me zo. En liefde, zodat hij kan komen in aanraken met veel geld. En nou, I recognize, hey, dat is afgelopen. Niemand kan je wat geven. Omdat je bent een fucking oplichter. Oké? Je play mensen uit zijn assets, de geld. Oké? Om jezelf goed te voelen. Nou, motherfucker, dat is afgelopen. Dus dames en heren, ik weet het niet. Maar sommige mensen is gewoon mentally disturbed. Weet je, waarom stel je gaat echt mooi maken met iemand om contact met de persoon te krijgen in iemands huis. Je gaat even vertellen iemand om zijn huis om te verbouwen. En dan je weet donders goed dat je gaat daar niet wonen. Maar je wil weten hoeveel zit in de persoon portemonnee. En dan je gebruikt je criminal network om de vrouw om te bellen, om te weten hoe ze... En ja, de vrouw had zoveel in haar in haar rekening. En nou, dat was gewoon iets. What the fuck? Je eigen criminal gebruik je om te vragen hoeveel was in de vrouw. Wat heeft dat mee te maken met jou, motherfucker? Je bent gewoon een effing criminal. Oppraten nou. Dames en heren, je moet pas op voor de mensen dat je neemt in je leven. Je moet oppassen voor de mensen dat gaat over je grens bij jou. Dat de mensen dat je laat in je huis, dat de mensen dat je laat dik bij jou. Sommige mensen komen alleen met een agenda om jou uit te halen wat je heeft. En dat is wat gebeurt hier en heel veel mensen. Nou, we gaan even kijken, werken. Ja, hij probeert nou liefde aan een jong Stier Maagd of Steenbok person te geven, omdat hij recognize, ja, niemand wil hem niet meer. Iedereen ziet hem gewoon voor een asshole. Dus hij nou probeert liefde aan deze, laten zien, liefde aan deze jong Stier Maagd of Steenbok, omdat iedereen ziet hem als een motherfucker. Want hij recognize, er is een eind nou, let's zien. De liefde dat hij heeft naar een jong Stier Maagd of Steenbok person, omdat er is some sort of correcta. Ja, deze person wil gewoon, laat me met rust. Alle de aarde mensen wil gewoon tegen deze person, laat me met rust. Laat me met rust. Ik wil hier gewoon hieruit. Ja, laat me met rust. Hij wil een liefde relatie. Hij zit tekstbericht om te sturen. Ja, omdat hij wil een nieuw start. Hij wil terug bij een jong Stier Maagd of Steenbok. Hier, dames en heren. Die man is een loser. Het is about hem aanwezig. Hij heeft net, zie, hij wil geld. Hij wil excuses aanmaken. En wil een nieuwe relatie met een jong Stier Maagd of Steenbok. Omdat hij recognize dat niemand wil hem. Iedereen ziet wat voor fucked up person dat hij is. Oké, so de vrouw is like, laat me met rust, man. Ja, daar zit die text message. I will a nieuwe start met de jong Stier Maagd of Steenbok. Omdat hij recognize, iedereen nou recognize wat een asshole dat hij is. Dat hij zit echt met de ex-vrouw. Ja, want hij wil terug bij die ex-vrouw. Omdat iedereen ziet wat een asshole dat hij is. So daar zit hij brief te sturen. Brief te sturen en connectie. Brief tussen de kind. Use de kind om even connectie. Wil excuses aangeboden. Omdat iedereen ziet dat hij is gewoon een fucking criminal. Niemand wil hem. Hij is een leugenaar.
Hij zoekt connectie met de ex-vrouw, want hij wil achter die oude Steenbok vrouw. Om achter te komen bij de oude Steenbok van de Steenbok vrouw. Denk, motherfucker, die tonen komen. Because she is like, listen, I hate criminal, yes. Yeah, judgment call. Judgment call. Because the young Steenbok is with a Aries, Leo, Sagittarian person. And there's an Aries, Leo, Sagittarian person will him need. Okay? Does hij sit now? Yeah, secret legal documents. The truth, telephone conversation. What a fucking liar is that? Yeah. That was an error. Oh my God. Deze weeskal. Deze man is mentally disturbed. It's like the man is on drugs. Deze waterman is mentally disturbed. There's no mensen recognize what he zit om te doen. Maar die jonge Steenbok have a man that is a Aries, Leo, Sagittarian. Zij wil gewoon echt niks. Hij zit tekstbrief tussen de kind. Use de kind om te vertellen, ja, ik hou nog steeds van jou. So, deze waterman, als hij is een motherfucker oprotten. Want deze vrouw recognize is with the legal situatie. Er is iets met de legal situatie waar mensen recognize dat deze man heeft iets gedaan dat was niet door de bogen. So here now, hij wil gewoon asset en status hebben. Hier wil hij excuses aanboden met de vrouw. De vrouw is zoiets als, laat me met rust man, laat me met rust. Want je hebt zoveel chaos gecreëerd in mijn leven. En de vrouw gaat echt aan deze man vertellen, beoordelen, omdat deze man gaat nou recognize dat hij en deze waterman en de jong Stier Maagd of Steenbok zit tekstbriefs tussen elkaar om te hebben. Daar het is, dames en heren, wil some sort of a new start. Vertel de kind om te vertellen de moeder dat hij wil some sort of a new start. Ja, omdat hij recognize dat iedereen vindt hem to be a fucking leugenaar. So, 2 criminal. Oh, child, go right back there. Want deze Steenbok, die andere Steenbok zit daar om te wachten. De andere Steenbok denkt, ja, jullie two are nastiness. Ja, alleen zij wil accepteren je met je old fucked up self. Niemand wil je. Dus hij gaat nou bij die ex, wat is de Steenbok, om te opzoeken, om te zeggen, ja, ik heb altijd van jou gehouden. Nee, omdat iedereen heeft hem gewoon laten zien, hey, fuck off. Je irritant vindt. Bye. Dames en heren.